En dan hebben we nog dus één act over de allerlaatste van Van de Jong. En daarna zal de jury zich deskundig boegen over waar nou Van de Jong de allerbeste act weer. En hier is ze, klaar voor hem. De kieners van het beeld. Komt u maar even. Met de blote belig en de blaai leggen te blaaien. Hé, wie ben ik klaar voor? Hier hebben we een boom van een kerel eigenlijk. Wat gaan we van jongen, jongens? Beeldse Kieners, hè? Remix. Oké, de kieners van het beeld. Hoe kom je op die naam? We hebben niet al een beeld, dus ik ben uiteindelijk altijd de kieners van beeld. Wij komen in de Heltra, de krol van beeld, dus we hebben een Beeldse Kieners. Echte Beeldse Kieners. Nou, dat klinkt heel logisch. Jongens, ik zou zeggen, zet hem op. Ben je er klaar voor? Ben je er klaar voor? Are you there ready for? Say so, sing so. Waar de Beeldse Kieners, wij springen erin. Spelen als ze zingen, altijd binnen blij. En ons aan het dansen, dat hoort ook bij mij. Schoot zien springen, springen in de slot. En als het niet lukt, dan is het nog voor. Dat is heel wat zeggen, dat is meer wat ik hoor. Schoot zien springen, springen in de slot. Schoot niks schelen, het maakt ons niks zin. Wij de Beeldse Kieners, wij springen erin. Spelen als ze zingen, altijd binnen blij. En ons aan het dansen, dat hoort ook bij mij. Vind je dit nou staan hier al paraat. Dit is allemaal mooi feest, maar ga nooit naar plaat. Super heel erg leuk, want we hebben hier gedaan. Hoe stil nou leven, hoe ziet het geld kennen. Spelen in het vieren, ik kan het van vieren. Het eerste keer niet spelen, dat weet je als een spelen. 4 keer presteren, dat weet je al een jaar. Dan kun je wat van leren, dat zie je wat dit van jaar. We kunnen ons niks schelen, we kunnen ook wel zo'n man. En we hebben al wilde plan. Super ook sturen, figuur in mijn huren. We zullen wel de woorden, dus met gas geven. Staan hier al paraat, dat is al een mooi feest, maar gaan we in de stad. Super naar de plan, want we hebben hier net. We zullen nog wel gaan doen, we zullen gaan gas geven. Spelen! Oh yeah! Ah yeah!
No. But yeah, we want more, hè? We want more. De meesten krijgen er net genoeg van hier, jongens. Hartstikke mooi hier. Meesten, dit weer de laatste act van de Jong. En nou zullen we aan zien wat de jury bepaalt. En je maakt je wel kans op de eerste prijs, denk ik. Ja. Tegenwoordig, hè? Ik wil nog even in Brugge. Eenmaal is het natuurlijk een prachtig mooi artiest. Ik vind je wel dat het vanavond is, dus hartstikke bedankt dat je dit presenteren is. Het is hartverwarmend, mensen. Het is hartverwarmend voor een walkpiek hier op een klei. Het is een machtig mooi feest. En ik hou de microfoon aan Leendert. Jongens, allereerst een groot applaus voor Emiel! Ja, dat heeft het allemaal even goed niet, hè? Bliksem, harde krabbels, jongens, we hebben even een kleine pauze en daarna komen we weer om met de prijsuitreiking. En Charles weet wel wie er gewonnen heeft. Absoluut, de Rick sowieso niet. Tot zo, Sander!